boekspek. Ja, ik heb zat boekspek, dat is juist hè. Doorregenspek. Boekspek. Hé, en een gans vet varken. Gans vet varken. Dat jij vanavond op een spies? Wat bleef? Dat jij vanavond op een spies? Of dus, ja, van achterin hè. Van boven de roet. En Marie? Ja, ze vindt het nog gewoon prima. Ja, zit er nog niet in de gaten en dat straks heeft gebeuren. Daarom is ze nu zo blij. Maar ik ben er aan marineren met beer. Heb je gezien? Ja, echt. Dat is extra lekker. En het is vandaag met een lisse daar. Gemarineerd met beer. En dan krijgt ze de lekkerste varkenswatsen. Ja, echt hoor. Snupje. Ja, echt wel. Maar zij hè, is het snupje van een jaar. Zie is niet varken. Ik heb zus achtbakken gehad. Jazeker. Ja.